We staan hier in de KOC-ruimte in het publiekcentrum in Maasbracht. Wat hebben we geïnstalleerd in dit huis? Een energiezuinige meter. Dat betekent een digitale meter die ook gasverbruik die rechtstreeks doorgeeft aan de netwerkbeheerder. Waarbij we in ieder geval geen inschatting meer hoeven te maken, maar direct zicht hebben op verbruik. En meten is weten. Dat betekent dus als ze zicht hebben op verbruik, dan kan ze ook gericht omgaan met het verbruik daarvan. Eens goed kijken naar wie kunnen we nou zaken slimmer doen om energie te besparen. En nou, dat zijn allemaal voordelen die we eigenlijk willen bewerkstelligen met zo'n digitale energiemeter. Een gedeelte van de vaste kosten bestaan voor een heel groot gedeelte uit energiekosten. Nou, die proberen we terug te dringen en dat heeft toch een effect van 5 tot 15%. Wat wij eigenlijk op energiebesparing willen binnenhalen. En dat heeft ook te maken met enerzijds, ja, meten is weten. Hè, het verbruik relateren aan een stuk bezettingsgraad van een gemeentehuis. Anderzijds heeft dat ook andere effecten dat wij niet meer handmatig als gemeente de meters hoeven bij te houden. Het gebeurt nu zeg maar digitaal en rechtstreeks. We gaan dat doen ook in alle buitensportaccommodaties om ook verenigingen te helpen, maar vooral ook te laten zien dat ze onrecht kunnen besparen op energieverbruik. We doen dat trouwens niet alleen met het installeren van die slimme meters. Ze krijgen ook gedurende een jaar een energiecoach. Die haar kan helpen bij een bepaalde bezettingsgraad en om daar ook in ieder geval de meters bij aan te passen. Wat moeten ze dan doen om ook de energie te kunnen terugdringen. Nou, dat gaan we begeleiden. Dat doen we dit eerste jaar. Na dat jaar zijn de verenigingen zover dat ze daar ook zelfstandig in kunnen opereren. En dan ga je het ook door de vereniging zelf gebeuren. Met name in de kantines van voetbalverenigingen en tennisclubs is nog veel winst te halen als het gaat om energiebesparing, zo denkt de gemeente. Dan hebben we het over de kleedlokalen en de kantines. En om daar eens even goed te kijken, nou ja, wie moest die verwarming afstellen om zoveel mogelijk energie te besparen. Het heeft te maken met bezettingsgraad. Nou, als daar heel goed naar gekeken wordt, dan kan dat een besparing opleveren tussen de 5 en de 15%. Ik kan me voorstellen, dus bij die ruimtes die zijn net continu in gebruik vandaag. Nee, en als we toch gaan kijken naar de jaarlijkse exploitatie van zo'n vereniging, dan is energie een grote verbruiker. Is ook, op de exploitatie drukt dat nogal. Dus het is heel zinvol om daar ook gericht met de vereniging naar te kijken. Maar particulieren en bedrijven zouden hier ook voor kunnen kiezen? Hè? Die kunnen dat kiezen. Iedere particulier kan er over kiezen. Een slimme meter betekent dat ze nooit een schatting krijgen. Ze krijgen altijd het exacte verbruik. Nou ja, meten is nogmaals weten. En iedereen wordt dan veel meer metgenomen in het bewust worden en bewustzijn van het verbruik van energie. En ik denk altijd dat dat in ieder geval scheelt in de maandelijkse kosten als het gaat om energie. Dus heel zinvol dat iedereen zich daar eens in duidt informeren of in verdiept. Het is allemaal een bijdrage die echt geld oplevert.